Dus gaan we troch met een stikje wat makke is en die wordt troch de berg. Smedes? Ja, goeie. Ja, Taede Smedes, ja, praat je mij. Oh, een interview? Van de krant. En jullie binnen van de frituiven, denk ik. Ja, ja. Nou, hoe zei je? Frituiven. Maar in ieder geval, wanneer maar dat heen werkt. Oh, mooi al. Oh, ja wist, ja wist. Hoe laat zijn jullie? Ja, kom meneer Wâte. Geen probleem. Ja, Hyltsje. Hoort morgen. Hier. Waar wie dat? Hier van de krant. Journalist. En die komt niet morgen. Die komt hier? Morgen? Ja. Ja. Maar dat ben ik niet weg. Ja, wist. Wat dacht toen nog? Kom ik er voor gedaan? Ja, je komt lekker voor de Ik wil net het vol. Ja, het zou wel mooi werden als toen er nooit meer komt. Toen wist niet vrouw. En als mij wel weten, wat ik er hier stip had. In die douane en in die draag. 50 hier, dat belooft niet in. Dat was mooi en voor die foto wat de oorlog had. Zie je nog het hart van Anna? Die foto is om een stap zwart-wit. Kom net zo kijken. Ach heer, ik kom drinken mooi. Drinken? Goeie. Ik ben even in de bakkerij geweest, maar Lies. Heb je dronken? Ik ben hier dus al mijn koffie. Ja, zeker. Ja, ja. Mooi. Niemand hier? Ach, wat juist, dat geweest, zo'n jongen. Geweest. Ja, nou, heel op de kranten. Dat ben je toch van. Nou, wat was het? Wat, hé? Van die beren. Ja. Ja, 50 hier binnen waren, 50 hier dronk de maanden. Ja, maar dat is mooi. Ja, dat is wel lekker. Kom ik van die raak? Ja, maar dat vind ik ook goed. Nee, ik was dat net. Ik kan hem niet, hè? Ja, maar jij doet toch geen mee? Ja, dat is... Hij deed al wat er nog water moest. Nee. Nou ja, als ik krakeling ga je, en ik ben ook hier. Daar had ik Dat is wat leuk. Bij die krakeling. Want hier hebben net wel wat troch. Even versproken, die ben als naam
is een interview en een uitzending van uitsturing. En of je doet Fries, en in ieder geval toen weer de krageling niet voor, maar die krageling maar dan troch, zei dat jij. Maar ja, die wiende dus op dat thuis net. En daar hadden we problemen mee gekregen. Grote mensen gaan weer schillen. Want dat zit met die krageling, dus hadden we aan. Maar die maakt zich even op met je, dus op in. Taede Smedes. Ja, weer de vol. Al even die jongsma. Oh, Smedes. Jongsma, ja. Goeie. Hoe weet er mij? Ja. Als het mooi klopt zo, ja, verder. Maar nog even skeren en zo. Ja. Oh, nog skeren de Frieslandreis. Ja, best. Ja, je bent bij mij, hè? Ja, prachtig dat toch, hè? Ja. Nee, in het best. Je wil ik er nou voorin zitten? Geen probleem. Rug achter me. Ja, geen probleem, jongens, maar. Wat zie jij dan? Doe. Zal ik Ik maar wil er graag voorin zitten. Hoor in de beurs van Friesland. Ja, en zie vrouw wordt echt graag. Maar ja, het is heel erg doorwerk. Maar je zei tussen het bedrijf troch dat ik een oren route mee doe. Ja, oren hier gaat ik mij, maar dan wilde je vrouw mij aan. En dan zei dat ik voor een oren route liep. Maar ja, dan doen ze maar naar huis. Nou nee, maar dan moeten we de hasten. En zo ook aan de leien. Maar ja, zo aan de leien, waar heb ik de leien? En ik in de bus net keren. Nou ja, in ieder geval. Als we één keer op de rij zitten, dan ben we zo in Bremerhaven. Maar wat koffie, fris en wat moldoekjes, hè? Nou, vrouwtje, je is bij mij. Nee, niet net mij. Nee, ik ga er zo nog wat niks van. Hier vliegt door die hele bus heen. En met alles reden. En die heb van mijn jongen. Ik bedoel even tussen. Ik weet het een mooi, hè. Maar ik die wat wel. Als er het net weer door is, is dit gebeurd met een Frieslandreis. Oh, wat was dat? Nou, Ik maak je weer bij, want nou, ik mag naar de beurs. Nou, vrouw, ik kom voor je. Ja, doei. Ha, moet het zien. Maar ik net hier. Hier is er nou weer een reis, hè? Maar ik zou ook nog wel eens op reis willen, naar Zeeland, Canada, Israël. Ik net maar. Ik ken je Engels. Oh ja, Wat nou? mooi. Ik een repetitie van Engels. Richtig allemaal een stuk. Mijn familie mag die mij nog kantoor. En de opgespreiden, want ik maak toch helemaal rechts van wat vertel. Ja? Ja, oké. En, ja, doe. En voorzichtig, hè? Ja. Engels zo, les. They have been married for 50 years. They have been married. Zij hebben have been. To be getrouwd 50 jaar. Hebben geweest. Nee, zijn. Zij zijn geweest. Getrouwd. Nee, zij zijn 50 jaar getrouwd geweest. Ja. Nou, ik zal maar even naar het kantoor. Oh, jullie hoor je vol. De winkel. De winkel. Ja. Dat vind ik een mooie ding. Ring. Ring. Oh, dat wordt toch wel lang. Ja, hoor! Is teren weg? Ik denk ik kom een beetje van tolven en dat teren wil terug weg, maar ik denk, nou, kom je helpen even. Ik ben er toch? Ja. Ja, dat is wel zo.
Ik maak eigenlijk weer schroefjes af. Hoe liep het dan? Eerst moet je daar maar helpen. Ik zie dat zwiering. Man, kom er. Ongeveer 10 centimeter. 10 centimeter. 2 schroeven. Oké. Zo, hier ga ik doen. Die zo. Mag ze even met de patiënt? Kun je er even 2 uur pakken? Oh nee. Die bent de kruk. Dus, litsen. Beetje litsen, ja. Ja, dit soort, maar dan mijn balkop. Hoe liep dit dan? Ja, maar dit is met een litsen, dan die is direct in de handen in. Zo, ik ben ongeveer dit nat, 10 centimeter. Dat is helemaal niet meer. Nou, hoe liep dit dan? Dat is maar nog ongeveer hetzelfde. Ja, dit ligt het net zo gek. Maar dan ook het bobbers er een ziet, dus het hier triet op. Dat ook, dat wat blank bij. Oké. Nou, hoe liep dit? Nou, dit vind ik aardig op de liedje. Maar is tegen natuurlijk dan niet, maar waar een kleer weg misschien. Ja, dan ga je het ook een liedje. Ik ga niet. Het is nog. Goed. Nou, dan mag ik dus een tweede schroefje graag. Wat is stekers in je fiets? In je vucht, ja. Nou, wat denk je, jongen? Ik zie hem heel diep bij jou neer. En dat kost dan een glasje vol. Een tientje. Deze twee kosten in je vucht. Ik zit dan de hele tijd in jou horen bij jou met een jong. Nou, en de komeren dan, die moet kijken. Zoek even een hoogste bij die kennen. Ja, krijg even. Ja, goeiedag. Ja, het zeker inderdaad. De vrouw helpt hier in de winkel en het bol net erop. Maar dat hier een schroefje, kist dat nou weg hier, dat blijft misschien een beetje goed hoe door. Ja, nee, ik wacht je wel even. Ja, dat is weg. Wat? Dan is er nog klaar. En Riocht? Mooi, bedankt je. Ja, oké, ja, ik ben altijd weer nog. Het is waarom ik moet er maar in je. Ja, dat is best. En vrouw, schroef even op, want ik vertel je wat altijd. Oh, nou, ik hoofdknoer! Ja, graag. Godverdomme. En dan de groeten even op neer. Hoi, helemaal maar. Alsjeblieft, heb ik hier even voor je. Ja, dan maar ik maar bom opschreeuwen. Hij komt gewoon zelf wel even. Ja, goedemorgen. Ja, goed. Goedemorgen. Ik ben Jacobi, onderdirecteur van de legere testen in Squalo, Utrecht. Ja. Nou, ik geef even die vrouw Smedes vraag ik mij, hè? Ja. Hij gaat nog in zo'n Hyltsje. Nou, ja, ik ben nog maar nog aan en dat kan best wel nog aan, ik weet het niet, maar ik ga hem al in 2 weken naar de Squalo zien. Zijn dus Hyltsje daar? Nee. Nou ja, ik denk, ik kom er even op, maar die jongen had ik wel niet naar de Squalo jongen. Dus, en ik geef hier wel weet jij van hoe het wordt. Hij geeft je iedere morgen in de school. Ja, ja. En om jou of jou, met dus. En dan kom ik met dus. Ja. Ja. En hij is net op school. Die is net op school, nee. Sorry man, ik ben sorry jongen eigenlijk. Ja, dat weet ik net, maar dat komt zijn net goed trouwens mee met die jongen. Nee, nou, ik zal er een woord bij praten. Ja? Ja, Nou, dat mooi. gesprek. Dan mag hij me dan nog. Ja. Ja? Nou, doe dan. Oké, Goed, ja. dan moet je. Die Hyltsje. Ja. Dat is helemaal mooi. Hallo, maatje. Maatje, zeg maar. Maatje, wat zei je maatje? Maatje, wat was nou precies hard?
wat de batterij van je. En pak me nog terug. Ja, kom goed weer, hè? Dan hoor je het. Ik kom vanmiddag om uit de deur. Weer lekker, hè? Van wie bakkerij elke dag weer en paddelschipperij nee. Zo, nou kijk ik even gedaan. Nee, pardon wel. Een baby. Ach, zo doe je een enkel. Die moet wat. Oh ja, maar dat is extra. Hopen dat. Komen die zusters Anne Klas en Emmy familie, hè? Die in principe. Maar die komen dat voor die. Nou, dan ga ik naar de winkel. Tot ziens, hè?
Maar zullen we eens nog de zusterdag gaan? Oh, dat kan er wel naar Tenerife. Dus klas wil wij met Tenerife. En dan heeft dus iemand met mij, maar die was hier op met Tenerife. Wat doen we? Je had het goed. Wie een feest niet. Dat is jouw plan, hier in de bikini. Oh, nou ik heb bleed in de zin al in het ding. Hoe daar is er wat bleed uit, ik. Maar die heb er ook het dan. Nou ja, dat is wat iemand, maar... Maar ik ben trouwens ook een datum, dus nee, niks meer. Ons kennen gewoon naar de camping van It Geahûs. Ja, dat is leuk. Oké. Ik had al een idee. Nou, het zullen jammer wat zijn. Ik krijg je nog een kaart. Krijg je nog een kaart? Ik maak je een kaart. Ja? Hier, heb je zin. Panden! Wat is met de bananen? Juffrouw, ik ga wat werk verdienen. Jezus, ik krijg wel even een puntje van je. Ja, dat is ook wel even van je. Maar die mag het wel. Ongraag, hè? Ja, dat ook wel even. Het blijft van mij. Oh. Nou, die zet die gewoon weer op deur, hè? Dat kan ik ja, maar vrouw, gaat het dan teren worden? Hoe die kelder? Ja. Ja, dat ga ik het al van, maar ja, dat is hoe teren. Ik zeg dat zijn nog. Zuster, lekker Dat kennen we die al, hè? maar ja, als mij en vrouw doen teren, mij die kerk hebben vanavond. Mooi, mooi. Ja, dat kan ik zelf niet denken, want die neemt maar tegen ons van een rijden. Hier, kom ik nog. Oh, dat voel ik er niet in de kamer. Maar ik kan ja, ik heb er juist niet van met man. Maar ik kan gewoon rijden voor ieder woord. Ik had een kilo mensen bij me worden. Geen 30 graden in mijn kamer verder. Ja, maar ik niet mooi. Hoi. Ik ga het ook wel hier. Wat is hier? Je kan alleen maar slaan om, hè? Ik kan alleen maar slaan om, ja, dat is wel. Ja. Je kan alleen maar geen af. De Hinne en Afie? Ach, hoor op, dan had ik geweest met die kar. Ik heb ze de poort nog braken. Doe maar dat maar niet. Ja, weet je wat ze aan doen? Maar ik heb zo even met iemand. Ja, zo even met iemand. Ik maak de deur zo net hier en dan het tussenop. En dan kan we vluggeling met die kar naar je sport gaan. Zo moet je hier wat steken. En die sport is hier technisch. Ja, dan ben ik al weg. Ja, nee, horeca, die hebben het dus. Die tegen ook in de winkel hier. Wat de klanten, leveranciers, het zijn burgers, jongens op de telefoon die er iedere keer hebben. Bestellingen wat rooien, legers in de klompen. Dat klopt, hè? Jokstobbel, appels zijn die jongens. Kijk ik dat al in de raam. Ben je die zusters al bij voort? Ja, even een zus en dan hoeven ze het voor van Anne die in de kaart steekt. De karen steken? En Hoe dan dat? het hield niet steekt. Feest voor het jaar. Oh ja. Zit ze de boeren nog wel? Ja, van een foto van de stad. Ja. Hoe komen de sneuren? En had ik zijn beren en boulet. Nou, ik zie het samen gelegd, maar dat mag hem zelf. Ik mag je het hoe ronddenken. Dat is zelf maken, man. Ik mag trouwens nog even een beeldje van, ja? Oh. Ja? Ja, goed. Goed. Zo. Waar had die foto's? Ja? Hoi. Ja. Oh, even zien. Prachtig. Dat was een sjen. Oh, de merk. Snits. Ljouwert.
Dag. Wat wie het vaak koud, hè? Maar wat wie het een mooie tijd. Het altijd een soort Hyltsje op een merken, maar dan krijg je er een soort willen van waarom. Froukje komt dan ben je wel lekker, hè? Nou, dit was de vierde keer dat ik het doe. Get ik onder dan? Nou, wat jij, hè? Even zeggen, hè? Welk? Nou, heb ik goede handel, hè? Ja, dankjewel. Nou, dan nog een keer waar. Oh, gaan we weer Boerenlanders, heb ik.
Goedemorgen. En ik wil eigenlijk mijn patiënt rijden. Hij moet Hyltsje. God met tussen. Die? 20 gulden. 15. 20 gulden, mevrouw. 16. 20 gulden. Ah, 17. Ich habe eine Frau, ich kleine Kinderen, 20 gulden. Helmut, kom toch maar. Hyltsje. Nou, neem maar. Wie viel? 20. Nou. 20 gulden. Na gut, weil es so schlecht aussieht. Helmut, Geld. Danke. Wie viel? Helmut. Ah, Hinne! Hey, jongens! Oh, goedemiddag, meneer Smedes. Hoe kennen die Japaner hier? Hyundai Yamaha Suzuki. Oh, ja. Oh, du hast Luft mit rein. Ja, ja. Ja, ja. Hey, Hinne, hoe kom je hem Fion even nou? Ja, Vindt mij mekkelijk toch? dat niet toch zijn. Oh ja, maar ik moet hem weer mij. Maar hier, maar. Dit is mijn zoon, Ebbingen. Hinne, hoe is je nou als een zoon? Goed, Ebbingen. Hinne is mij. Hyundai Yamaha Suzuki. Goeiedag. Ja. Hallo. Oh. Wat van jou bij meneer Toyota? Hello, sir. Hello. Very cold. Yes. Very cold. Yes, it's Very cold. cold. You have wooden shoes. You speak English. Yeah, very well. Can I buy wooden shoes from you? Yes, of course. Yes. Okay, I want this little one. I think that's beautiful. Very nice wooden shoes. Very Yes. nice. It's for the children or for old men? Souvenir. Souvenirs. Oh, that's good. Okay. How much is that? Wat zijn jong? $50. Ja. $50? Ja. Oh, very cheap. Yes. Very cheap. Yes. Okay. Thank you. Thank you. Ja. Good night. Ja, good night, sir. Good night. Tegen. Ja. Okay. Yes, pleased to meet you. Good night, sir. Very nice. Yes. Very nice. Venga, venga, estoy un poquito. Goedemorgen. Ik zoek een paar klompen, maar 43. Heeft u die? Die ga ik wel zeker, mevrouw. Hij wordt 42 schoonmaken. Dat wordt dus 28 maart klompen. Ja, die ga ik wel. Wat zegt Die, u? dan wordt het maart 28. Schoonmaken is 43. En dan wordt de klompen maart 28. Dieren of zwarte, mevrouw? Ik versta u eigenlijk niet.
joh, verzin je vriend. Oh, joh, ben je nog maar krijgen? Nou, 15 jaar. Maar ik versta geen Fries en ik spreek niet Fries en ik wil het ook niet spreken. Dan wil ik door wie hier van. Ik ben niet zin in hier, maar ik voel je al. Nee, van jong net. Maar moon, orenmoon en orenmoon bol. En na een week gaan we een Frieslandreis. En een week daarna gingen de jongens bij de klasse naar Londen om dus Engels in de praktijk te brengen. Ja, maar dat doe ik echt nog wel. En dat zeg je nog. En dan doet de televisie het nog. Van waar heb je dat ding eigenlijk? Ben je van korting? Dat is dan ik de laatste keer. Ik kom het wel een man in je hart. Maar ik ga je die heer kostje. Nou, ik puzzel u even. Nou ja, komt met gebreken. 8 letters. Begint met een O en de laatste letter is een M van mich. Ouderdom. Ja, je zegt dat, hè? Maar dan stuurt je dit slag van net op uw op. Nee, best toe, man, nee. Nou, nog een. Hallo. Bekende Friese voetbal. 3 letters. Abe. Ja, dat wist ik wel. Maar ik moet weer dat goed ik wist. Ja. Nou, dit is het nog. Drank, 6 letters. Begint met een B en de vierde letter is een R en de laatste letter is een L. Bier. Nee, borrel. Maar ze hebben hier niet meer van hè? Nee. Maar wist u wel dat naar een scoring via op televisie komt? Oh, die. Maar dan wil ik zien. Oh, hoe lekker begint dat? Maar ik even niet, hè? Ja. Ach, het is extra. Jammer. Ja. Jammer. Nou. Ja, televisie is om een sticker. Ja. Maar ik ben er allemaal wat. Of is niet al goed aan? Nee. Wist het mal. Hè? Wat heb je het best? Ja. Je had zo'n kale plakje. Je dienst is wat dicht. En je neven op de tafel. Tja, prachtig. Ja. Maar wat is het? Ik ga dan even melden. Kort, Berry? Nee, wist u net hoe erg dat is? Is jouw trollen? Is dat zo, hè? Ja. Nou, ik hier naar wijs. Dat is de toekomst wel hip. Ja. En dan heb ik vraag ik voor tegen mij. De vlag, hè? Maak de vlag een mooi uit. Wat? Ben ik wel zo lang trouwd of zo? Je bent Berber, dit is Maurits. Kom je van Berber te zitten. Ze Maurits? moet niet je vlag doen, maar ik vlag niet. Oh ja. Nou, dat is ook mooi. Ja, ik kom zo. Ja, ik wil even vragen. En ik zal nog even een krantje.